Ja, dat voelt heel goed. We kwamen hier eigenlijk heen voor het hoogste podium. Maar alles viel niet op zijn plaats. En we hebben toch gisteren even de knop omgezet om vandaag volledig te vlammen. Ja, dat zei Pieter-Jan Posma. In totaal hebben we zien 4e WK-medaille, 2 keer twat, 2 keer tred. Ik had de vraag van zelfs, komt er eens een keer een gouden medaille? Ja, als hij er ook hier, dan kan dat net missen. Hij is ook iemand die trots zet. En als hij er een keer naar huis griep, dan is het net een man die uit balans rekt. Nee, zo liep het wel, hè? Ik bedoel, hij heeft natuurlijk een vreselijke mispeer op de Olympische Spelen in Londen. Krijgt net op het erepodium. Zie je er dichtbij toen, hè? Ja. Maar hij heeft een hele aardige natuur. Het is een hele positieve jongen. En die rucht het hem heel makkelijk weer op een nieuw doel. Ja, dat je het bij een goede sport. Maar volgens mij wordt er wel wat onderwaardeerd. Want als het toe zielen heeft, dan denk je toch snel om Marit Bouwmeester. Zeker uit Friesland wij, maar hij is natuurlijk ook een fenomeen op zich. Want ik bedoel, hij had misschien net dat Olympische succes gehad, maar natuurlijk wel andere prestaties. En het mooie is wel, als hij nou tijdens die Spelen in Rio nou eens een medaille winnen zou, dan krijgt hij misschien die extra erkenning. ja, maar je dat de mogelijkheden? Want hij heeft volgens mij wel bij de koershouders. Als je treden wordt op dit soort toernooien, dan krijg ik een Olympische medaille. En dat zou eigenlijk mooi zijn, want dat is ik zo mooi. Dit ben van die sporten. Ik bedoel, ik zie je net zitten en zeggen dat ik er een protodoel heb, maar dit ben ik van die sporten, maar de Olympische Spelen. Je krijgt zoals waterpolo en zo. Dat is juist ons nooit nee, maar dan moet zo'n man aan het zielen en dan is het de slotdag en dan krijg je dubbele punten en dan denken we toch verdorie. We zitten alle jou in de wekker. Midden in de nacht, we zitten er plat voor. Ja, wat wel mooi is voor hem is dat hij eigenlijk een hele lange carrière al heeft. Want die eerste zilveren medaille wint volgens mij weer 2000 zoon of zo. Dus dat is Jochen Jelien. En dan nog hield hij het nog in die top mooi dan. Dat is natuurlijk hartstikke goed. Ja, ik heb trouwens hem onopvallen lezen, want na een week dan zit Pieter-Jan Posma hier aan deze tafel.